stuiten. Wat komt er nog meer? Waar denk je aan? Hoe zie je dat dan? Oké, ja. Wat nog meer? En wat bedoel je? Wat zie je dan? 3 stuiten. Nog meer? Oké, ja. Oké. Hoe staan mijn voeten? Oké. Nou, ik zal je vertellen. Wat ik altijd vroeger als trainer had, en ik heb ook trainers gehad, die zien het ook tegen me, ik weet niet of het hoor, maar die zei altijd tegen mij van vrij worpen kan je altijd hetzelfde zien, want er is geen verdediging bij. Ja, dus vrij worpen kan je in de wedstrijd altijd met je ogen dicht, of achter je voren of wat het zijn, waar je ook al staat kan je schieten. Dat is logisch, toch? Ja? Nou, wat ik mezelf heb aangeleerd, ik heb heel veel trainingen voor mijn zelf en buiten. Ik heb ook ervoor gezorgd dat mijn voeten inderdaad naar de basis stonden, dus niet zo. Ja, maar altijd door ik zo. En ik zorg bij mezelf ervoor dat mijn rechtervoet, ik ben rechtshandig, een beetje in het midden van de ring zit. Ja, niet hier. Maar ik zorg er altijd ook een beetje op dezelfde plek. Ja. Dus het wordt ook heel vervelend als je heel veel raakt zou dat mensen met je fiets afvielen. Nou, dus dat deed ik. En wat ik ook deed is ook hetzelfde ritme. Je ziet er ook voor mezelf 3 dribbels. En ik zorg er altijd voor dat ik altijd op de een of andere manier bijna altijd dezelfde positie van de bal ben. Dus dit, ja, dus de naam van de bal en dit, vond ik heel vervelend om te zien. Dus ik zorgde er altijd voor, als ik 3 dribbels deed, dat ik altijd zorgde dat mijn vingers een beetje op 2 tenen slaan. Kan je zien wat ik bedoel? Ja? Nou, dan ging ik gewoon een beetje door mijn benen heen veren en dan was het gewoon schieten. Ja, en op zich, die 3 dribbels kan je doen, maar op een gegeven moment zie je zoveel dat het puur alleen maar routine is. Dan de bal mee pakken en je voeten hetzelfde laten staan. En gewoon schieten. Ja. Nou, wat we dus straks gaan oefenen is eigenlijk voor jezelf een bepaalde routine zoeken. En je hoeft echt niet 3 dribbels te doen. Ik ken ook spelers die deden 1000 dribbels. Vincent weet ook wel spelen. Er was ook een Amerikaans speler die deed zo'n kushandje. Weet je wat of niet? Ik weet wie dat was. Jason Kidd deed altijd zo. Jason, ja. Je weet niet wie het is. Jason Kidd. Uitspraak. Nou, zo heeft iedereen zijn eigen doen. Dus daar moet je voor jezelf wat voor zoeken. Ja, en ja, wat wil je er nog meer over vertellen? Weet het wel? Ja? Oh ja, jij zei wel goed, hè? Wat altijd heel goed werkt bij vrije worpen, zeker als je straks in een hele open arena staat met 5000 mensen, die probeer je allemaal af te leiden en zo, proberen te laten zien en dat soort dingen. Het is altijd aan het positief denken. Ja? Nou, dat kan je moeder zijn, dat kan, of je vriendin. Maar je kunt dus altijd iets anders doen. Ja? Als je ruzie hebt met je moeder, dan schiet je er mis. Of je vriendinnetje maakt er net uit, dan schiet je een airbal, dan je een huilen. Denk dat is ook leuk, dat weet ik wel. Mooie auto of zo. Ja? Hey, vrij op kan je echt rekenen. Ik zou het proberen te laten zien met je lukt. Maar ik deed het gisteren ook. Als je dezelfde routine doet, kan je ook met je ogen dicht vrij horen zien. Want het is puur alleen maar nikken. En ik weet zeker dat als ik vrij open zie, dezelfde routine met mijn voeten naar de basis, dat ik minimaal ergens in de buurt van de ring komt. Dat misschien met mijn ogen dicht. Maar zo niet in één keer handen wordt gestoken. Ik zal het proberen te laten zien. Ja? Nou, ik ga meer. Ja? Dus ik zou zeggen, laten we verdelen over de basket. Heb je goed? Doe je goed? Allemaal. Bij leeftijd? Ja.